Friesland had de meeste Lietse squallen van heel Nederland. De onderwijsrie wil nou van al die Lietse squallen aan. Oer 4 jaar moeten alle basissquallen in Nederland op zijn meest 100 baan hebben. Voor het Frieske basisonderwijs zal dit grote gevolgen hebben. Als het plan van de minister teruggaat, dan blijven de treinen kwam een oor op het beeld en de oren 8 moeten dicht. Nou, ik schrok enorm. Ik denk, nee, dat heeft grote gevolgen voor ons. Bij Lietser worden de squal, zou dat natuurlijk heel heftig wezen. En zo dat denk ik, misschien in schatting toch wel het sluiten van enkele, nou, toch meer dan 100 squallen inhouden. Je hebt over een stukje leefbaarheid op het dorp en daar doen wij alle waar voor. We willen zo goed mogelijk proberen die dorpen zo mooi mogelijk in te vullen. En als je dan zegt, nou helemaal maar een streep door het onderwijs op die Lietse dorpen, dat vind ik schande. Nel Haarsma is hikke en tijn op het beeld en ze wennen er nog altijd. Zo'n 2006 is ze wethouder voor het CDA in de gemeente het beeld. Ze had onder andere onderwijs in haar portefeuille. Door de jaren heen zeggen ze het al bijna op het dorpskwam bot aan hem. Ik kom zelf uit een gezin van 8 baan. Dat we vroeger, als keer in een inslag ook had zezen. Als er een oud gezin bij mijn fjouwe baan zei, fjouwe baan. Dat is al de helft van wat vroeger in een gezin leefde. Dus dat is inderdaad heel erg aangenomen. Onder Beeldieken hingen we verschillende meerdere squallen. En nu is de Westhoek is dat toen tegengekomen in 2006. Nu is er nog in Aardappelziel de openbare squallen, de oprail. Nou, daar zitten nu een 40 bij. Dat rent stadig gewoon achteruit. En dat kun je dus merken. De gezinnen worden tinder. En dat neemt al. Het is zeker een bijzonder gebouw hier in de Westhoek, Westhoek Squallen. Het zit een keer. Echt weer? Ja, het zit een keer. Jaren en jaren is er onderwijs jong. Heel vroeger zitten hier 196 banen op Squallen. En in 2006 is het besloten om deze Squallen te sluiten. De ondergrens 23 hield toen ik en Jerik zelf. We hebben hier een paar jaar gedraaid onder de 23, zelfs Sontje ben. Hebben we een paar hier dispensatie onvregen bij het Riek. Dat kregen we dan elke keer. Toen op een gegeven moment hebben we zelf gezegd van nou, dit kan niet meer, dit moet oors. Wie dat moeilijk voor het dorp? Ja, het was zeker moeilijk voor de mensen dit jaar de baan aan de squallen brachten. Die heb ik alle waarden om mensen hier aan de dieken ik te enthousiasmeren om vooral hier naar deze squallen te gaan. Hun baan hier naar de squallen gaan te laten. Maar ze redden het net op. Bedroevend. Er binnen nu nog 11 squallen op het beeld. Op maar 3 daarvan zitten meer dan 100 bijen. De gemeente Het Beeld heeft krap om alle 1000 inwoners en het zonwendwarpen. En op die zonwendwarpen is er behalve Westhoek in alle dorpen een squalle. Dus eigenlijk is dat nog heel bijzonder. Dat is ook bijzonder, ja. En we hebben in onze onderwijsvisie zijn dat we in alle dorpen uit zo'n Westhoek graag 1 squalle horen willen. En is dat helder? Het is alleen nog helder als je geerwerkje wil maken hoor. Want als iedereen zich aan zijn principes vasthoudt, dan wordt dat hem net. Vechtje voor het behoud van de Lietse squallen is van alle tijden. Dit binnenbeeld nu nog een 73. Als je in het uiterste noordoosten van Friesland naar een openbare school wilt, moet je vaak fietsen.
Nes in Dongeradiel hinaist een christelijke squalle ik nog een hele liedse iepenbieren squalle. Het wie doe zelfs de allerliedste squalle van heel Nederland. Er zitten nog een bijen op. Ze zitten met z'n allen in één klas en ze gaan les van dezelfde master. Fijne dag. Frank gaat naar de aapjes en naar de beren en tijgers en naar de olifanten. Frank gaat naar de dierentuin. Wat een feest. Moet je Frank luisteren. gaat niet... Goed met de mond open praten, hè? Niet Frank, maar Frank. Ja, maar wanneer deze school verdwijnt, is die schoolkeuzemogelijkheid verdwenen. Omdat in een cirkel met een straal van 7 kilometer dan geen openbaar onderwijs meer gegeven wordt. U heeft actie gevoerd, u heeft brieven naar Kamerleden gestuurd. U bent dus bang dat u weggaat? Ja, beslist. Waarom? Waar Nou, heeft u het is die dus zo- aanleiding vandaan? Dat is in het heel kort uitgelegd zo. In 1938 is er een wetsontwerp geweest, of een wet geweest, of een regeling geweest dat deze school bestaan mocht blijven als zogenaamde vluchtheuvelschool. Als enige school in deze grote hoek. En toen dat dus, je moet even doorwerken. Toen dus dat leerlingenaantal, als wanneer het 8 bleef, dan was er niets aan de hand. Er is ook nooit weer naar gekeken, hè, naar het leerlingenaantal, want het was niet van toepassing. Maar je moet wel gaan zitten, hoor. Dan moet je mooi doorleggen. Hè. Maar nu komt het leerlingenaantal beneden die 8. En nu wordt de zaak moeilijker. We vechten er dus voor dat hij blijft. Maar als hij niet blijft? Nou, dan hou ik hem dus thuis. Mooi. Gaat jou ook even verder lezen. Hoera. Hoera, de verrassing. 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 Jij bent de 5e klas, hè? Ja, Helemaal alleen. ja. Waar kom je vandaan? Ik kom hier buiten net, een eindje buiten net. Dus je woont vlak bij de school. Ja, Nou, zeggen ze dat die school misschien wel moet ophouden. ja. Ik hoop van niet. Dan houd ik mijn kind thuis. Waarom? Nou, dan moet het naar een christelijke school, dus in Wierum of de omgeving. En dat wil ik voor het jonge kind nog niet. Het laat zich zo beïnvloeden en dan heb ik liever dat ze naar deze school gaan. Intussen is het 40 jaar later. Op het beeld zetten ze Justine op de fusie van het christelijk en iepenbier onderwijs. Want alleen nog dank in de squallen voor het dorp behouden worden. We hebben in Vrouwbuurt een christelijke en iepenbierenschool. En in Arenbold ik. En trouwens in Oorendwarp, Mikminetske en Sint-Jacob. En we zijn nu in Vrouwbuurt een proces omgegaan om christelijke en iepenbier onder één dak te brengen. En dan moet je malkoor school willen. Want elk heeft zijn eigen principes, elk heeft zijn eigen identiteit. En dat je net zegt malkoor van nou, we willen één school in één dorp en horen, dan rijd je het net op. Oeh, ik moet even rood lezen. Friesland had de meeste liedse squallen van heel Nederland. En door de krimp zal dat tal alleen nog maar toenemen. De onderwijzerieën wil nou van al die liedse squallen af, om de kwaliteit van het onderwijs daar vaker onder druk stiert en ze binnen ook nog eens heel duur. Op termijn is dat onhoudbaar, zei de RIA. In het rapport Grenzen aan kleine scholen is het advies onder minister dan ook heel duidelijk. De Raad adviseert de minimumopheffingsnorm in het primair onderwijs te verhogen naar 100 leerlingen. Vanaf 2019 geldend voor alle basisscholen. Alle squallen maar minder dan 100 bijen moeten dan dus verdwijnen of opgaan in gruttere squallen. Dat zo in Friesland, maar lietster wordende squal, we kennen de foto no maatjes, zo dat natuurlijk heel heftig was. En zo daar denk ik, misschien korting toch wel het sluiten van enkele, nou toch meer dan 100 squalen inhouden. Dag Klaas van der Wal met Albert Helder, goedemorgen. Albert Helder is directeur van onderwijsgroep 4, dat ook het openbare basisonderwijs van Beeld ondervalt. En hij is vastzitter van de Frieske koepel van iepenbieren squallen. Nevens hem veroordeelt er de komende jaren een soort in het Frieske basisonderwijs. We moeten echter net vieren dat zonder beleid we de laatste jaren, ik al jaren des squallen sluiten. Dus als we niks doen, houden we net het huidige schoolbestand in stand.
we zorgen nou hier en daar al door geerwerkerstrajecten dat er gemiddeld wij is ministkorting de komende tijd 6 tot 10 squalen in die hier sluiten zullen in Friesland. Doen we niks, zal dat heel sloepende wij teruggaan. En ik denk dat dat net de verantwoordelijkheid is van squalbestuurders om dat maar gebeuren te laten. Dus daarom is het goed dat je hier een goede discussie over vieren. Friesland had op dit stuit 420 basissqualen. Op de helft van die squalen zitten minder dan 100 bijen. We moeten er op dit moment toch accepteren dat wij net oors binnen als kerken, banken en winkels. Dat in een squalbestuur wat vitaal is, een grotere squalle het mogelijk maakt om ergens oors een lietsere squalle in stand te houden. Financieel? Financieel bestuur. Want zo leidt het. We moeten natuurlijk wel als squalbestuur maar de betaalbaarheid ik in de gaten houden. En betaalbaar kwalitatief goed onderwijs, dat is natuurlijk de Houdini-act waar we nou voorstellen. En dat wordt wel eens wat vergeten. Zo had de gemeente Littenzere deel op dit stuit 19 squalen. Maar 3 daarvan helpt een warm van 100. Ik begrijp de emotie die het oproept om squalen te sluiten. Snap ik helemaal. Ik ben zelf weer grutworden op Lietse squalen, dus daar hoeft men mij niks over te vertellen. Maar het feit dat je vooruitje moet en je moet daar naar vitale squalen moeten, ja, daar moet je toch opschalen, denk ik. Voor de gemeente Het Bild wie het al langer duidelijk dat in de toekomst alleen nog gruttere squalen nu libje zullen. Verleden jaar heeft vrouw Born nog een liedse iepen bieren en een liedse christelijke squallen. Nou zitten de bijen bij elkaar in de klas op de geerwerkingssquallen. Annel, van harte welkom hier op de samenwerkingsschool in Vrouwenkrop. Dank wel. Leuk om hier te wezen. Ja. Nou, zullen we eens even zien tussen al die bijen. Hoi jongens, hoe is het? Je merkt gewoon dat alle bijen nou volle meer met elkaar binnen. Hè? Het is net meer, dat vind ik het mooie van die samenwerkingskwallen. Dus juist nou dat bijen wat meer keuze hebben in vriendjes en vriendinnen. En dat is eigenlijk op een hele natuurlijke manier is dat verroen dit hier. Maar dat je dan op een gegeven moment lietsere squallen krijgt, binnen er een soort ouders en zelfs ik ben. Dus deze waarom kunnen ik net mal kunnen squallen, want we gaan wel mal naar een sportclub of naar een muziekvereniging en we botsen mal naar de tijd. Waarom kunnen we dan net mal kunnen squallen? En ik denk dat proces hier van onderop ik plak van het en dat men daar nou heel wies mee is. Heb je hem ook wel eens een lammet zien nu? Heel veel laam. Was wat zie je? Zo. En Tjerk, ben jij op een boerderij? Krijg jij de kalfjes wel eens drinken uit de fles? Nee. Nooit. Alleen uit een emmer. Oh, uit een emmer, ja. In vrouw Born ziet een vliene hier goed 50 bijen op de christelijke squallen. Die op een bierensquallen hier nog maar 30. Klaske van der Wal wie jij de directeur van de christelijke squallen. Nou is ze directeur van alle bijen. Dus juist op een gegeven moment dat het zo net kan. En dan denk je van ja, ga nou maar de hakken in het zonnesteen. Of gist ze van oké, dit is het feit. Wat kunnen wij hier met elkaar van mooi zijn? En ik dacht ja, dan krijg je nou een hele nieuwe kans om iets nieuws deel te zetten. En wat in Nederland ik wel best wel een beetje een unieke uitdaging is. Dus ik zei ja, dat vind ik toch wel heel bijzonder. Nou, dus er weer een soort draagvlak. Ja. Want ooit wien ze benauwd om de squallen te verliezen. Ja, dus het is al eerst goed kenbaar maken aan de ouders van ze kent net in. Dus er moet wat gebeuren. Het adviesrapport heet ik onjong. Er is te volle krimp. Dus er moet wel verseerd worden. Nou, dan kun je wel heen springen wat je wil. Maar als het dan toch die waar uitgaat, zeg dan van, nou, wat vinden wij dan belangrijk? Nou, dan is kwaliteit, dat staat bovenaan. Het bijen staat bovenaan. En toen is er een dorpsvisie gepresenteerd in het gemeentehuis. En dan heeft er best wel verschillende partijen. Dan is juist iedereen die strijdt voor zijn eigen belang. En dan is juist de emoties komen los. En, en wat zijn die emoties dan? Ja, van we raken onze squallen misschien kwijt. Of van wie is de sterkste. Nou, dan krijg je al je krachten beginnen dan wat onderhuids misschien wat in zo'n dorp te leven. Wie dat een moeilijk proces voor sommige ouders? Voor sommige ouders wel, die gaan wel vragen van hoe zit het met identiteit. Maar ik degene die net op een christelijke squallen ziet van in hoeverre krijgen wij daar maar te maken. En er is eerst editie bestuurlijk en toen inhoudelijk van
hoe maken we hier een vorm in dat een ieder ons in trekken tak komt, zeg maar. Sommige mensen op dorpsbelang zijn ik dat die 30 hier de matten. Dus hinne kist ik zien hoe mensen eigenlijk de noodzaak, ik wil zeggen, ik heb het in de meesten gezien, ik zei, ik ben eigenlijk heel trots op je als dorp van dat je zijn oké, wij staan ervoor en ja, de botten eronder. Het laatste jaar weer Christviering vond ik een heel mooi voorbeeld. Voor het eerst in het dorpshuiseren. Nou, dan is degene die de GVO en de christelijke vorming hebben en de humanistisch. Ieder die een stukje met z'n ik maar akkoord. Ik denk, nou, dat is gewoon een heel mooi resultaat van samenwerking en dat je me allemaal kennen. Ja, we zien je nou even op deze kwallen, maar hoe vind je het eigenlijk, deze samenwerkingsschool? Vind je het leuk? Heel leuk. Ga je meer vriendinnen nou krijgen? Ik van Horens kwallen? Ja. Die zagen we eerst niet zoveel, maar nu wel. Ja, dus het is leuker, vind je? Ja. Dus je bent ook wel blij dat nou die twaalf bij elkaar komen? Ja. Ik ben er hartstikke gerust op, want ik wil net zeggen dat het oors van saai en wij weer, maar het is nou juist één squalle in zijn dorpje. En nou, je jaren ik wel een band. Die band vindt het prachtig dat zij mogelijk gewoon nou naar squalle gaan. En het is net meer een beetje een strijd van, nou ja, zij daar bij de dik en de oren daar midden in het dorp. Het is nou één grote squalle. En voor de begrippen van het platteland uiteraard. En die band vindt het mooi dat er één squalle is, dat er meer saamhorigheid in het dorp komt. Is dit een van de oplossingen voor het probleem van de Lietse squallen, even zo? Ik vind van wel, ja. Het is vechten of verbinden, zeggen wij nou wel eens. Als er nou in een dorp 6 ben geboren worden en je moet die ben ik nog delen uit waskwallen, zowel christelijk als hier meer, dan ben de strijden in dat leren hier. Nou, dan mag je afvragen, is dat nog onderwijs inhoudelijk goed en sterk en is het voor het ben ik leuk? Dus die ouders, vooral de ouderen, die het vroeger alle waardingen hebben om juist die eigen vereniging op te richten, die hebben daar ik wel begrip van. Maar die zeggen ze wel van, verkwoonslied het christelijk onderwijs net. En dat zeggen ze oren, mensen van het Epenbeer onderwijs ik, van verkwoonslied net onze statuten waar wij achter staan. En dat mag je maar bewaken, maar je moet elkaar ik wat gunnen. Ja, het beeld is een prachtige gemeente. Het is nou nog net zo dat de bouw uit de groen komt, zeg maar je wordt een soort appels weer hier verbouwd, bootaardappelen vooral. 10% van de wereldproductie komt van het beeld. En daar zijn wij als beeldkuts super grutsk op. Mevrouw Buurt ben ze ons voorgegaan. En de bedoeling is hier dat op 1 augustus 2014 dat hier een samenwerkingskwallen Oudebeeldziel realiseerd is. Waar denk je aan als je het woordje grens hoort? Een ander land. Ander land, heel mooi hè? Ander land. Hoe sta je in zo'n proces? Nou, ik vind sowieso dat het voor een dorp vind ik het heel belangrijk dat er een squalle in een dorp is. Ik denk dat het net meer echt van deze tijd is om in zo'n dorp dat er nog 2 squallen binnen. Daarnaast is het natuurlijk wel zo van ja, als we de norm van 100 nemen, komen wij ik net ontdaan. En komen we, als onze borden Iepenbleeuw, komen we de borden net ontdaan. Dus het is net een win-win situatie. De Iepenbieren squallen in Oudebeeldziel had nou goed 40 baan. Als het komend hier de christelijke squallen bij 80 baan erbij komt, had het jaren goed 120 baan. Janneke Griepma werd directeur van de nieuwe squallen. En daarom zeg ik van, het ziel moet straks een mooie nieuwe squallen krijgen, waar beide culturen bij elkaar komen.
En de inzet ervoor is heel groot op teamniveau, maar ik bij ouders. En dan denk ik van dat maakt me een slagje. Daar maakt we verstehen in. Hoe staat het erbij? Ja, leeg en verlaten. Ja, schande. Er moet nodig weer wat in. Maar we weten dat er net weer onderwijs in komt, dat weten we zeker. Maar er moet echt weer een invulling in komen, want het gebouw gaat zo van ons aan. Het is schande voor het gebouw. Het ziet er prachtig uit, tenminste karakteristiek oud. Natuurlijk heeft het achterstallig onderhoud, dat is logisch. Maar deze plak, het is uniek. En ja, er is echt een keeper heel hard nodig. Die squallen heeft er altijd west. En dat je op een gegeven moment die squallen het besluit nemen maakt van die squallen maar dicht, dat brengt altijd emotie met zich mee. Vond je dat een moeilijk besluit? Voor de leefomgeving vond ik het een moeilijk besluit. Aan de andere kant vond ik het wel een verstandig besluit. Want je maakt je afvragen, het zal iets kwaaltje als dat nog goed is voor het been. En wat was je antwoord daarop? Ik vond dat ben ik leeftijdsgenoten hebben die het malkoor in een klaslokaal les krijgen kunnen maken. Die het vrienden en vriendinnen hebben. Dus ik vind echt dat dan in een beetje groter geheel plakvinden maakt. Niet door te doen. Maar kun je wel zeggen van een squallen moet gewoon dat wel als minimum aantal bijen hebben. Wil je nog een goede squallen wezen kennen? Kijk, dat verneem ik in een gesprek met mijn onderwijzers en onderwijzeressen ik. Van dat voor groepen is de gewenste grutte om daar wat te maken. Hij te zoeken een squallen die tussen de 70 en de 110 en 120 men onderwijs biedt. We gaan nou op naar Altena, ja? Het Beeldse dorp Nijaltena had altijd maar één squallenhoorn. Hoi jongens. Hey. Hoi. Wat ben je met waan? Voetballen? Op vreemde samen rond de squaltijd? Ja. Kent u net? Je kwam krijgt uit een bus waar we in West. Gim? Waar gim je hem dan? Oh, en doe je hem dat vreemde altijd? Ja. Maar hele klas of maar meer klassen? Jouw klassen? Dus groep? 5, 6, 7, 8. Oké, en dat ben jij met alle jaar? Ja, wij zijn zonenacht. Oh ja, en dit is heel zonenacht. Ja. We staan hier voor de christelijke squallen. En deze squallen die heeft nou nog een 80 leerlingen. En als uit onderwijzerieën die Martijn sticht, want er willen 100 leerlingen op een squallen hebben. Dat vind ik inderdaad grote onzin. De staatssecretaris mag je leerlingen aantallen nemen. Maar die moet de regio daar zelf ook letten en het moet financieel haalbaar wezen. Nee. Ik vind dat Den Haag net de randstedelijke gebieden vergelijken moet met het platteland. Want daar is het een hele andere situatie. Wij hebben een gemeente van 11.000 inwoners. Nou, in een Rome stad luiden ze erom. Tegen 11.000 inwoners, dat is een gedeelte, dat is een week in de stad. Dus je kan dat net als generiek beleid beoordelen. Dat kan gewoon net. Je moet de regio's zelf maatwerk bieden. Dus net 100 voor heel Nederland? Nee, klopt. Dus net het aantal leiderleden, maar echt de regio zelf invullen litten. En 23 vierste leeg, 100 vierste heeg. Sander Dekker, de staatssecretaris van Onderwijs, liet weten dat Nederland geen keuze is. Hij zei het. De onderwijsraad stelt een ingrijpende operatie voor. Maar als we niets doen, zijn er straks plaatsen waar helemaal geen scholen meer zijn. Het gaat erom dat we straks overal goede scholen hebben, ook in krimpgebieden. De norm van minimaal 100 leerlingen is fors, maar het laat zien dat we de gevolgen van de krimp met urgentie moeten aanpakken. Het gaat er met name over dat we minder been krijgen en dat de squallen steeds lichter worden. En dan is de keuze in het rapport heel helder. Als we niks doen, dan krimpen we meestal al tot een bepaald niveau.
van willen we dat nog? En willen we er wat mee, dan zullen we toch verantwoordelijkheid nemen matten. De staatssecretaris van Onderwijs komt nog voor december met een reactie op het advies van de onderwijzerie en met een plan van aanpak voor de Lietse squalen. Albert Helder hoopt wel dat het getal van 100 loslitten wordt. Ik denk zelf dat het dan juist per regio sterk is om eens de discussie te hebben van wat vinden wij nog haalbaar in uw regio. En dat kan in de regio Dokkum een heel hoog getal wezen dan in de regio Sint-Anne of in Balkenomstreken. Dat kan prima, maar ik denk dat dat juist ook onder de schoolbesturen en de gemeentes is om daar wat van te vinden. Hoe kan je dat dan controleren? Tja, er zijn nu 3 squalen boven de 100. Stel dat wij die samenwerkingsschool en alles altijd net in orde weer, dan zouden wij de squalen onder de 100 zouden we ergens oors huisvesten moeten. Dus dan moet je bouwen bij de grote squalen. Ja. En dat zijn enorme investeringen. En voor daar geld zit wat er je- net is. Nou, dat is er zeker net. Want dat hebben we net mooi gekregen. Hè? En je moet misschien zelfs van leerlingenvervoer zorgen hier. Hè? Want je bent met ik vice versa. We het net op praten in het rapport. Nou, we komen met de leegste in de squalen. We het net op praten in het rapport. We hebben boekwaarden. We het ik net op praten. En dus al dat soort dingen, daar zit een heel verhaal achter. Nou, en daar is net een jongen. Dat vind ik spijtig. Men jouwt ik om van wees creatief. Jouw de squal meer mogelijkheden om te experimenteren. Dus dat is wel positief. En ik vind dat men oproept van je moet nooit denken over de Lietse squaltjes. Nou, dat vind ik terecht. En ik vind dat het gebeuren moet. Wij zijn daar in 2010 nog maar begonnen. Als er gemeenten binnen die dat nog net doen, dan vind ik wel dat die daar hut mee aan de gang moeten. Ja? Ja. Ja. Maak je leefbaar blijven en als we zeggen, nou lid maar gaan en we hebben slag al verlen, dan ga je het echt verlen. Dus wij willen juist die jeugd hier proberen te horen en te binden. En dan maak je het aantrekkelijk maken. Dus dat begint al op het onderwijs. Op een basisschool, maar ook in het voortzetonderwijs. En als ik dan hier in het dorp, dan zijn er jongeren die hebben misschien gestudeerd. Werk maar, misschien in Amsterdam, maar misschien ook dichterbij. Die gaan dan in de stad, want dat is wel wat populair. Dan gaan ze op een gegeven moment naar de stad, want ja, daar wennen die jongeren dan. Maar op een gegeven moment komen ze toch weer om. En dan denk ik, yes, dat vind ik mooi. Nou dan, prachtig. Dan denk ik, zo mag het.